Take you krabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng. Natambum fui ala. A culturo again. Nanga money you can buy wa also my no man buy a firi fufiri na also I'll take. Money you can buy wa olo if you man anga save money that brief me no man buy the take. Money you can buy if you safety man anga save money that you no car and they fail the cake. Money you can buy one that man anga save money that brief me no man buy go front take. Money echa kray, money echa blijskap. Money echa hart nanga vijandskap. Maar is na money moest zorgen er gemeenschap. Usami moest streef, misreef one dat. Mami de was san voor de biggie was sat. De doro da peda de zoet go in de zak. Dat toen no betak doe belata eet af. Vertrouw nanga wel zijn na wat je meet gaf. Dus als je belooft we komen niet eruit. A beleid voor je en ziet er niet om uit. Luku ome money da pela sa in de kluis. Luku ome chinge de in de ziekenhuis. Trouwens mek moeite maar de no man go vooruit. Kudu man api na man abi mek wan vuist. Want a day die hoe alle gonna in a kuil. A money no man go vooruit. Nanga money you can buy wa also my no man buy a firi fufiri na also I'll take. Money you can buy wa olo if you man anga save money that brief me no man buy the take. Money you can buy if you safety man anga save money that you no car and they'll fail the cake. Money you can buy one that man anga save money that brief me no man buy the take. Money, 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 don't roll me. Money wanna make me get out the country. If you want money, you can't be lazy. So me make the money, money, money work for me. Money is great, and money me love, but me keep it straight. You can't buy love with money. Listen, you gotta know the difference. You can't buy health with money. So you gotta keep the balance and build up wealth with money. Nog op de ouderwetse, hè? Dit is echte schaafijs. Dit is echte schaafijs. Ja. Dit is echte schaafijs, man. Zelf alles maak je zelf hier. En hoe lang sta je hier al? Hoe lang doe je dit al? Dit doe ik al 2-3 jaar al. Maar toen ik jong was, toen begon ik al schaafijs te verkopen. Waar, in Suriname? Nee, in Vladingen. Vladingen? Ja, het is hier vlakbij, bij de surferplaats. Oké. En het gaat goed? Nou, tamelijk goed. Soms goed, soms niet. Je weet hoe het met ijs is. Ja, maar vooral met dit weer? Ja, dit weer wel. Maar wat de weken daarvoor die weer hebben gehad, was niks. Hè? Dat weet je ook zelf, 7, 8 weken. Niks. Kersen, aardbei en echt veel melk. Kersen? Aardbei. En die andere was? Melk. Melk. En aardbei. Ja. Alsjeblieft. Goed. En een pretdag. Ja, bedankt. Suriname altijd dichtbij, je snap wat toch? In Meati, Srana. Ja mensen, we staan hier op het strand, nog steeds het strand. En natuurlijk, als we op het strand zijn, krijg je honger. Je wil wat eten, je wil wat drinken. Niet ver van het strand, dan zien we hier lekker Surinaamse eten. En dan moeten we even vragen, met wie? Voor Surinaamse doener, allemaal. Ja, Wij hebben veel iets Surinaams eten. Ja, eigenlijk, wij hebben roti, wij hebben nasi, bami, witte rijst. En we hebben hier ook roti roll, bara. En wij hebben veel dingen voor Surinaams eten. Eigenlijk is zo lekker. Is zo lekker? Ja, eigenlijk. Proeven kijken als je... En wij hebben schafijs eigenlijk, is Surinaams ijs. En wij hebben hier ook... Daar wordt kokos, podosiri. Ja, wij hebben Fernandes ijsje ook. Voor de Surinaamse. Fernandes ijsje ook is zo lekker, eigenlijk. Jullie verkopen veel dingen van Surinaamse producten, zie ik. Ja. Wij hebben veel dingen voor Surinaamse eten. Okay. En waar kom jij vandaan? Uit welk land kom jij vandaan? Ik ben Koerdisch. Ik kom uit Syrië. Koerdisch van Syrië.
En je verkoopt Surinaamse eten. Ja, ja, ja. Lekker hè? Ja, echt zo lekker. Ja. Welkom allemaal. En is het druk hier? Is het druk? Ja, eigenlijk is zo druk. Mensen, allebei mensen hebben voor iets Surinaams eten. Allebei mensen komen hier. Eigenlijk heeft zoveel druk. Wij hebben daar ook bacalhau, chachou. Je kan kijken ook. Kipkeri is zo lekker. We hebben hier bacalhau en warm vlees, kipketchup, chachou en kipkeri. Dat is allemaal lekker eten. En wie kookt? Jij kookt? Nee, we hebben chef-kok. Hij maakt, wij helpen voor mensen en voor mensen maken ook. Maar niet ik zelf koken. Ja. Jij verkoopt? Ja. Ja. Nou, ik vind het heel leuk dat het hier te verkrijgen is. Lekker Surinaams eten hier op het strand. Bedankt hè. Alsjeblieft, welkom voor jullie ook. Wat jullie iets eten voor Surinaamse? Ja, we gaan iets eten hier, ja? Oké, dankjewel. Oké. Alsjeblieft, ja. Ja mensen, gisteren was ik in Almere en toen waren we daar bij de tuinen, Surinaamse groenten. Volop prachtig om dat te mogen zien, ervaren. Het is iets wat we moeten koesteren, dat moeten we hebben in Nederland. En ik zeg toeval bestaat niet, maar je wil het niet geloven. En wie kom ik hier tegen? Helemaal in Rotterdam, Zevenhuizenplaats. Weet je wie? Zegt u het maar. Ron van Zwet van onze volkstuinen uit Almere. Uit Almere mensen. Gisteren was ik daar en nu zit ik de eigenaar hier. Gezellig. Gezellig, gezellig, gezellig. En wat doe je zo'n beetje hier vandaag? Nou, gewoon lekker even relaxen. Ja, met dit weer. Mooie weer genieten, zeker. Ja, man. Met dit weer moet je niet thuis blijven zitten. Dit weer is echt uitnodigen om echt langs het strand, langs het water te genieten. Want Dit is echt weer voor tropische gewassen. ja, tropische gewassen. Ja. De planten die doen het nou goed. Die zijn blij. Die groeien heerlijk. Die zijn blij met dit weerval. Die soproppen en dat soort dingen. Zeker. Antroa, tuinblad. Ja. Inderdaad, je kent ze wel. Nou, gezellig hier. Ik ben blij je te ontmoeten. Hè? Dat is erg leuk. Heel toevallig. Heel toevallig. En ik zeg altijd toeval bestaat niet, maar dit moet iets zijn. Oh, goed, mensen in Suriname, je krijgt de groeten van? Ron van Zwet van onze volkstuinen. Goed zo. Nou, dankjewel dat je ons te woord wilt staan. Groetjes. Ja mensen, ook hier weer Zevenhuizenplaats. En dan, het niets is zo gezellig als hier ook je countryman te ontmoeten. Wat is je naam? Telefoneer ga je mee. Hey, hoe gaat het mee? Ja, goed, met jullie? Ja, lekker man. Met dit weer vooral. Ja, zeker, genieten. Ja. Hoe lang ben je al hier voor vandaag? Hier? Ja, vandaag hier op het strand. Ik ben nu al 2 uurtjes hier. 2 uurtjes, wauw. En dat is jouw tent? Ja man. Wat? Is een mooie tent. Dan blijf je niet slapen hier. Nee, dit keer niet, maar normaal doen we dat wel. Ja, je hebt gelijk, want als je zoiets hebt, dan wil je blijven slapen. Het is uitnodigend om te slapen. Ja, zeker wel. Levensgenieten. We gaan die tent even filmen. Ja, toch? Ja man. Dat gaan. En ga je ook in het water? Ja, ook. Nou, we hebben die zwemdingetjes liggen. Een band en een bedje, dus we kunnen lekker de water in. Ja man, mooi man. Nee, maar geniet ervan. Ik zou zeggen, geniet. Ga je ook barbecue of doe je dat niet hier? Zeg maar? Barbecue. Ja, dit keer niet. Gisteren hebben we al gebarbecued. Oké, lekker, Ja, lekker. ja. Wat heb je gemaakt? Sperrips, braadworst, speklappen, carbonade. Ja man. Lekker. Dus dat. Ja, lekker met een Surinaamse saus een beetje. Ja, tuurlijk, ketchup. Ja, de peper erbij, ketchup, peper. Ja, tuurlijk. Standaard. Oké, goed zo. Hey, geniet ervan. En Zeker, thanks man. is goed. Ja, dames en heren. Cultuur TV hier, Zevenhuizenplaats, Nederland, Rotterdam. Ja, we zijn hier. Het is lekker weer. Het is 30 graden of wat. En natuurlijk zijn we aan het kijken wat de mensen aan het doen zijn op zo'n prachtige dag. En ja hoor, we zien het hier. Het is een feestje, is het een feestje hier? Ja, we zijn net begonnen, dus we gaan nu een biertje drinken en dan beginnen we op een feestje te lijken. Inderdaad. Wat is je naam? Nick. Nick. Oké, Nick. Wat ben je aan het doen op zo'n dag met dit weer?
Ja, een beetje barbecue, een beetje biertje drinken en van elkaar genieten. Oké, gezellig. En kijk, weet je wat het is? Als we ergens zijn in Nederland, dan willen we zoveel mogelijk genieten. Hè? Met dit weer moet je genieten. Ik zie daar lekker vlees. Ja, ja. Jij bent de kok. Ja, ik ben een aangewezen kok. Ik dacht, oké, er is een jaardag hier, dacht ik zo. Maar goed, je bent niet jarig, stiekem. Ja, vandaag. Ja, vandaag, ja. Ja, mensen, er is een jarige hier. En dan gaan we met z'n allen schreeuwen, hè? Hip, hip, hip. Ja, er is een jarige hier. En hoe oud is Nick geworden vandaag? 38. 38. Bijna 40. Bijna 40, je hoort het mensen. Bijna 40 jaar. En dan was het taart. Is het taart er niet? Nou ja, wij vieren het met bier, denk ik. Ja, met dit weer hoort er natuurlijk bier bij. Het is voor oude mensen. Oké, je hebt gelijk. Oké. Maar dan gaan jullie ook in het water, want ik zie prachtig water hier. Ja, mijn kleine gaat in het water, maar ik ben net even geweest. Het is wel lekker, maar... Ja. Is het koud in het water? Ja, het is wel... het is Nederlands koud, ja. Ja, je hoort het mensen, het is Nederlands koud. En gelukkig, ja, gelukkig kunnen we genieten. Ik weet niet hoe lang we dit weer nog hebben. En daarom is het uitpakken geblazen. Hoe lang blijf je ongeveer nog hier? Ja, een uurtje of 10, 11. Als het donker wordt. In Nederland wordt het altijd heel snel koud, hè. Dus dan gaan we lekker naar huis. Goed, wat wil je de mensen nog in Suriname vertellen? Die kijken mee vanuit Suriname ook, in Nederland natuurlijk ook, maar vanuit Suriname. Wil je ze nog wel eens een keer naar Suriname gaan? Nog niet? Nee, nog niet. Nee. Ik vind het wel een mooi land, ik zou er wel een keer naartoe willen. Maar ja, daar is het weer beter dan in Nederland. Ja, dus met dit weer is het genieten. Wil je de mensen nog iets zeggen in Suriname? De groeten in Suriname natuurlijk. De groeten vanuit Nederland. En blijf allemaal gezond en leef je leven, wees gelukkig. Dankjewel en een fijne dag, hè? Ja, dankjewel. Jullie ook fijne dag. Met zo'n lichaam. Met zo'n lichaam, joh. Je moet het met zo'n lichaam. Ik ben Hugo Doom. Ja. Ja, mensen, ook hier in Nederland is het vandaag met dit weer natuurlijk fantastisch om je geliefde ten huwelijk te vragen. En zoals je ziet, Marry Me, straks gaat er iets geweldigs hier gebeuren. Iemand zal zijn geliefde, zijn of haar geliefde ten huwelijk vragen. En dat is dan huur je iemand in, die zet het voor je klaar. En dan gebeurt het. Ja, ik ben Hamdi. Ik organiseer huwelijksaanzoeken, zoals je ziet. Dus wij zijn in Nederland, onze bedrijf heet Infinity Love. En met, mensen kunnen je inhuren, dan ga je... Mensen kunnen ons inhuren. Als mensen ten huwelijk willen vragen, kunnen ze bij ons terecht. Wij doen de decoratie en ook foto, video. Dat doen we ook. Dus zodoende. Maar stel, hè, je zou niet hier zijn om te werken met dit weer. Hè? Je bent nu hier, het is mooi weer. Hè? Je moest niet werken. Wat zou je doen? Wat ik zou doen? Ik zeg eerlijk, ik werk alleen maar. Ik heb geen vrije tijd. Ik werk ook fulltime als process operator. En daarnaast doe ik dit. Dit is gewoon voor de bij. En wij doen ook foto, video voor bruiloften. Dat soort dingen. Dus we zijn ook volgeboekt. Je bent volgeboekt, dat is goed. Maar je moet ook chillen, toch? Je moet ook genieten van het leven. Kijk, nu kunnen we doen. We zijn jong. Dus we moeten niet strijden. Dus dat... Je moet niet strijden. Oké. Nee, bedankt voor het kort gesprek. Maar als je nog iets wilt zeggen tegen de mensen. Want in Suriname, wat zou je zeggen? Mensen in Suriname, als jullie geïnteresseerd zijn. Als jullie ten huwelijk willen vragen. Dan kunnen jullie bij ons terecht. infinitylove.nl. Instagram, check ons Instagram. Oké, dankjewel.